Goeiedag allemaal, welkom bij dag 4 van onze Mental Illness Awareness Campaign series. Mijn naam is Nita Mutlapping en ik is een Youth Change Agent bij All Education hier bij Olifantshoek Youth Center. So, voordat ons al begin, heb ik 3 van mijn collega's hier en ik wil graag dat hulle zelf voorstellen wie hulle is. Goeiedag allemaal, ik ben Steven Minis, een Youth Change Agent bij All of Education hier bij Olifantshoek Youth Center. Hello guys, mijn naam is Ruthie April. Ik is een Youth Agent for All of Education bij de Olifantshoek Youth Center. Hi guys, ik is Kamogelo Joseph, a Youth Agent for All of Education bij Olifantshoek Youth Center. Baie dankie, het is baie lekker om mensen te leren kennen. So, ons is vandaag hier om te praten over mental illness. So, die onderwerp van vandaag is warning signs why someone may have a mental illness problem. So, ik ga graag van Steven vragen om ons te verduidelijken wat is die warning signs that someone may have a mental illness problem. So, Steven, ik geef de vloer aan jou. Goeiedag weer eens, zoals ons kennis krijgt, 5 waarschuwingstekens. Eerste een gaan we withdrawal from friends, die persoon verwijt hemzelf aan vrienden en familie en wil altijd alleen wees. Changes in moods, de persoon is gereeld hartzeer of angstig en heel tomatelijk. A loss of interest, die persoon gaat niet de activiteiten waar hij vooraan geniet heeft niet. En sleeping too much or too little, de persoon slaapt bietjes te meer of te min als wat hij gewoonlijk doet. The declining of schoolwork and work performances. Die persoon zijn punten en werkgehalte gaan achteruit, hij doet zwak en ja, dank je. Baie dank, Steven. Zoals jullie gehoord hebben, wat is die warning signs that someone may have a mental illness problem? Zo ja, voor. En ik heb 2 vragen van mijn collega's hier zo voor routine komen. Zo gaan we met jou beginnen routine. Als iemand niet meer belang stelt aan dingen wat hulle altijd niet genieten, hoe denk je, wat kan dit wees? Kijk, die scope is baie groot voor zoiets. Die mens kan lijden depressie, die mens kan anxiety hebben of net een mental burn-out. En een van die dagen is ons niet hier om enige iemand te diagnosticeren nie, maar die is tekens om te checken hoe gaat het rechtig met jou. Baie mensen gaan hier deur en dit betekent niet dat die gebroken is nie. Dit betekent die is mens. Baie dank. Baie dank die routine. Laatstens komen. Wat als iemand heel tijd hartzeer, angstig of hopeloos voelt? As iemand vir meer as 2 weke heeltyd angstig, hartseer of hopeloos voel, kan dit 'n teken is dat hy of sy hulp nodig het. Moedig vir hom of haar aan om te praat met iemand vir wie sy of hy vertrou en om die kliniek te besoek vir hulp, want hulp is gratis en vertroulik. Jy hoef nie te diagnoseer nie, wys net die pad na hulp. Dankie. Baie dank, Kamogela. Zoals jullie gehoord hebben, ja. Kijk, hier tekens dat altijd een persoon een mental illness probleem heeft. Maar dat kan ook tekens zijn dat die persoon ondersteuning en professionele hulp nodig heeft. So, dat is baie belangrijk om onder elkaar te omzien en te ondersteunen. Ja. So, moet je niet vergeten om te like, comment en subscribe. Ja, ons gaan luisteren.